De man uit de Kappelen die veroordeeld is voor het bezit van bennenporno had zelfs onjong te verhuizen. Dat is juster duidelijk worden op een informatiejong voor de bewoners van het dorp. Juster had de man zijn huis al verleden. Woningbouwvereniging Accolade ziet het oren wenromte. De politie had 24 tips gekregen over de moord op de 60-jarige Marijke Heiltjes uit Yesterwoude. Maar naar aanleiding van de tips weet de politie nou dat de vrouw op haar laatste dag tussen 3 en 4 met haar auto in het centrum van Yesterwoude geweest had. De vrouw was op 12 september deervoen in haar huis. Het Ljouwerhoutbedrijf Mierema maakt het een terugstart. 31 van de 40 meiwerkers houden haar baan. Op 2 oktober gingen Mierema Bouwproducten en Mierema Houtindustrie failliet, op verzoek van het bedrijf zelfs. Na drege onderhandelings is juster naar akkoord gegaan met banken, belastingdienst en curator over een terugstart. Woningcorporatie Elkien zal de galerijen van de Eikenflats in Ljouwert nevens plan vervangen. Er komen geen neetgalerijen bij de flats. Dat is praktisch net mogelijk. De bewoners zullen onder het werk tielijk in een oorhoers wijnje. De galerijen worden vervangen om ze net met zwier belast te worden maaien. Joena vannacht droeg waar. Het wordt goed 8 graden. Morgen een bewolkte dag, maar ik kans op mist. Bij een temperatuur van om de 12 graden hinnen.